Toen was er in Ljouwert een razzia. Zodat het wel vaker gebeurde. En ik ging de straat op en ik hier niks in de gaten. En ja, daar waren een paar van die Duitsers. En die sommeerden mij dat ik moest naar het Zeilen. Nou, dat had ik maar die in. En ja, ik mocht nog even een tekentje ophalen van huis. En toen ging ik naar het Zeilen en tot mijn grote verbazing stien dat honderden alleer Ljouters, mannen en jongelui. Ik denk, nou wat hier nog is, ik weet het niet. Nou, rond de vrouwen en de familie die roemen daar omheen. Ik net wetende wat er nog was. En op laatst, toen moesten we in gelid staan, in Riegen. En toen gingen we in marstempo naar de spoorwegen daar, met trein. En daar waren we indeeld in de wagons. En wij zitten in de wagons. Nog net steeds net weten wat er aan de hand was. En eindelijk begon die trein te rijden. En er was een man en die stier op de uitkijk. Van wat gebeurt hier? Waar gaan we heen? En toen pleit zei hij, oh, hij zei, we gaan net naar Duitsland. Klaar. Waar gaan we dan wel heen? Nou, hij zei, als ik het s'avonds joch, dan gaan wij naar Drenthe. Ik zei, Drenthe? Wat moeten we daar doen? Ja, dat weet ik eigenlijk. We kwamen morgen op het station. En dan moesten we alle jaar weer in gelid. Nou, kolonnes. En wij roemen zo'n 600 meter. En er waren alle jaar van die Lietse borkerijen. En daar waren we indeeld. In zo'n borkerij, links en rechts, waar normaal de kei staan, zeg ik maar zeggen. En daar mochten we in het heer, in het strieën, konden we een plakje zoeken. Nou, dat hadden we die in. Ik heb een tekentje bij me. En de oren daar is opstaan. En in kolonne naar de heide ta. Ik denk nou wat dit alle jaar is. En we roemen in een kolonne naar de heide. En er kwam er een wijn voorbij, een hingstewijn. Met koetsier voorop. En een hinder ervoor. Ik denk, nou ja, die man die had geluk, die hoeft er net heen. Wij gingen naar de heide en we kregen al hier een schep. En dan moesten we graven, tankvallen. Nou, nooit van je het, wat wie dat? Tankvallen. Nou, dat wie dat de vijand er net terugkwam, maar tanks. Oh. Dus de hele dag daar beurlig met een schep in de groen. En om 12 uur kwam er een wijnsjongen rijden met een grote tank erop. En dan kregen we alle jaar een beetje eten. Nou, dat voelde wel in. En voordat weer ontwerk. En toen later moesten we weer in een kolonne naar ons borkerij daar. Nou, dat hadden we niet in. En de orenduis weer hetzelfde, in gelid, kolonnes. En wij roemen daar op het dik. En dan kwam die wijn ook weer om, die borkerwijn. En de voerman die zit voorop. Maar een hinder hier ervoor. En hij ging een grote jerpelzak over de kop. Dat wie doen in die dagen, wie dat zag, hè? Waarom hingen ze dat dan? Nou ja, dat weet ik niet. Maar dat zeg ik. Ik zeg die wijn voorbij gaan.
En hij weer de kolonne voorbij. En wij gingen de heide weer op. Weer graven. Ik denk bij me eigen, dit is toch niks voor mij. Maar voordat wij op ons plak wien in de heide, kreeg ik me toch een schop onder de kont. Dat was net leuk meer. Waarom? Omdat ik net in gelet roem. Nou, dat had ik dus maar wel dingen. Ik denk, ik moet net weer een schop hebben. En door de jongens weer naar de borkerij. En de tweede dag, dat was 4 november, dat zal ik me nooit weer vergeten. Daar roemen wij weer op de dik naar de heide. En daar kwam die boerenwijn weer aan. Ik dacht, hè? Die monden weer voorop, naar sekhoeren hollen. En voordat ik er erg in hier, ging ik op die wijn zitten. En de man schreeuwen, Wielinga, doe dat net, doe dat net, doe dat net. Ze zitten die ideeën. Nou, ik zei niks. Ik denk het zal wel goed komen. Ik bleef zitten op die keer, op die wijn. En de voerman die hier was achterom jongen, van wat is hier al in aan de hand. Hij weer de kolonne voorbij. En toen schoot ik naar voren toe en ik ging jongen hem zitten. Ik en oud zek voor de kop. Ik denk dat doe ik met mij. Hè? En hij zei neer. En ik net. Op les zei hij, waar moet je heen? Ik zei, ik moet naar jou. Oh, hij zei, daar ga ik net heen. Hij zei, ik ga naar Grens. Nee. Ja, ja. Naar Grens. Oh. Hij zei, verder ga ik net. Nou, ik bleef daar zitten. Hij zei, maar je moet om denken. Dan komen we straks door de controle. Dat is een muur. En daar zitten dan Duitsers in. En die controleren alles wat erin en uit gaat. Oh. We kwamen bij die poort. Ja, daar kwam al een Duitser naar buiten met een geweer. Controleren. En nog eens even zien. Onder de wijn zien. Doorgaan. Weiter gaan. Nou, ik denk, dit gaat goed. Wij gingen dus, hij zei, ik breng je naar de Stamfries. De Stamfries. Dat zijn boten die houden verbinding tussen Leeuwarden en Groningen in stand. Ik hoop dat ik het goed zeg. Grens. Nee, het weer Grens net. Nou, en toen kwam er bij de Staanfries, dat waren van die boten. En hij zag er in en uit. Hij zei, kapitein, ik heb een klant voor je. Oh, hij zei, zet er maar in op het schip. Dat ik ging van die wijn af en ik bedankte de voerman. En ik ging over de planken naar de kapitein. Die een luik open. En ik moest maar een lederker naar onderen in het laadruim. Hij zei, ga je in een hoek zitten, niks zeggen. En het luik ging weer dicht. Even later ging het luik weer open. Heb je al eten gehad? Ik zei, nee. Hij zei, hier is er wat. En hij gooide mij een zakje met een ballen erin. En dat voel lekker. Even later ging dat luik weer open. Hij zei, denk erom, we gaan straks bij Zuidvliet, weet ik hoe die plak heet. En daar is controle van de Duitsers. Die komen op het dek. Beweeg je niet, zeg niks, bats, het luik gewoon weer dicht.
En even later, ja, de motor ging uit. En het schip meerde aan. En ja, even later, alle je lezen, lazen op het dek. En Duitsers en praten en Westers doorheen, weet ik dat. En dat ging een heel skof terug. En toen ging het Luc gewoon jippen. Ik denk, oh, gewoon, dit is mis. En ik zeg een holle. En die zegt in het ruim. Maar het Luc ging echt weer dicht. Ik denk, nou, dit ligt het goed. En even later, ja, dat ik hier schreeuwen, want die moffen die konden schreeuwen, hè. Weitervaren. Oh, ik denk, oh, gelukkig. De motor sloeg weer om en daar gingen we. En hoe lang dat worden had, weet ik niet, maar op een gegeven moment, de motor ging weer aan. En de boot meerde aan daar bij de condens in Ljouwert. Hij zei, we zijn er. Mooi, ik zei, gelukkig. Ik bedankte de kapitein en daar stieg ik. Ik moest nog een eindje rennen om thuis te komen. En ik belde aan bij zijn man. Oh, die kregen ze wat een hartverlamming. Dus ze zei, waar kom je bij? Wat is er gebeurd? Nou, ik zei, begin eerst maar even binnen en even praten. Nou, dat is goed. En ik had het hele verhaal verteld. Toen zei ik met hem, hoe dwars toch, jongen? Hoe kist zoks dwang? Levensgevaarlijk. Ja, ik weet het. Onderwijs had ik wel gedacht, waar ben ik onbewoond? Hier ik het maar nooit dienen, maar ja, ik kon net weer waarom. De medisch kwam uit Heid weer waarom, die wie bij de politie. En die schrok ik al. Hij zei, jongen, waar komt je bij en wat gaat en wat is er aan de hand? Nou, ik vertelde dat verhaal weer. En ja, goeie rieën, wat maar verdwaan. Nou, dan hebben we op een overloop een stuk uit de vlieger zagen. Dat was een dubbele vlieger. En daar hadden ze een kersen in lijn, een paar kersens. En daar kon ik op sliepen en dat loop dat ging, nachts ging dat dicht. Mooi. Dus dat wie mijn onderduikeradres. Gewoon thuis. Wat zei je ook? Gewoon thuis, dus eigenlijk, bij jou Heid en Bem. Ja, ik weer thuis. En bij u in de straat wie een groot pakhuis. En daar zitten vroeger 2 Joodse mensen in. Een vader en een zoon. En die hier daar vodden en oud papier. En daar zitten dus 2 Duitsers in. En die koe ik heel goed. Ik denk, ik weeg het erop. Ik ging daarheen. Oh, daar hebben we, Herman. Hoe, waar kom je vandaan? Nou, ik zeg zo en zo. Oh, hij zei, kom erin. Kopje koffie, ja. Even schaak spelen? Oké, schaak spelen. En dat ging ze een paar dagen terug. En ze vroegen niks, ze dienden niks. Wie een goeie Joden, ja? Een goeie Duitsers. Diegene die heette Alwin Windel. En die oren heette Ernst Rolke. Alwin Windel was een oudere man. En die had een dochter en die heette Ingeborg. En die Ernst Rolke die was nog vrijgezel. En daar bracht ik thuis de tijd terug. Koffie drinken, schaak spelen. En op een gegeven moment toen zei Alwin Windel, Herman, je moet bij dat laddertje omhoog hier op kantoor, bovenop op het dak gaan zitten, want er komt razzia. Oh. Ja, en even later, ja, daar weer in de moffen weer, hè. Maar die grote plaat naar voren, geweren in de hand, kopje koffie drinken, wat oude hoeren.
En ja, een hele uur later gingen ze weer voort. Hij zei, kom al herunten, ze zijn zo weg, zei Alwin Windel. Nou, ik wist net hoe ik dat hier. De vijand beschermde mij op dat moment. Hij zei, niks met die SD te maken, niks. Dus, en ik doe wie ik vertrouwd daar. En dan weer het jongens, dus zei Alwin Windel, heeft je moeder nog wat brandstof? Ik zei nee. En daar lagen een paar stapeltjes van die eierkolen. En dan kreeg ik wat mij voor huis. Nou, uw man weer dat gelukkig mooi, hè? Dan gingen we wat warmte. En zo ging de tijd terug. En op een gegeven moment, dat we in maart, als ik het goed hier had, toen kwamen die beide Duitsers bij ons alle jaar in de straat langs om afscheid te nemen. Ik zei, afscheid? Wat is er aan de hand? Ja, ze moesten weg. Ze moesten naar het front. Oh. Maar voor die tijd liet die Ernst Rolke mij een kaartje en dan zei er, Safir ben we nou. En daar zitten de Duitsers en wij winnen steeds meer terrein. Nou, ik leeuwde dat net, want ik hier een radio thuis, stiekem. En dan hield ik de vinger op de antenne ingang. En dan jerde ik hier, hier Radio Oranje, de stem van strijdend Nederland. En hier zijn de laatste frontberichten. En dan jerde ik nou, en toen wie dat heel oors als dat die Duitsers mij voorstelden. Dus ik wist wat er aan de hand was en toen zei ik tegen hem, Ernst Rolke zei dat vernünftig, de krieg is zum Ende. Oh nee, onze Führer heeft een nieuwe waffen. Oh, ik zei, en wat is dat voor een waffen? Dan, dat wist ik niet. Nou, ik zei, neem maar van mij aan, de krieg is zum Ende. Dat wilde net leeuwen, maar ik wist wel beter. En toen gingen ze letter voort. Haar oorskier had ze om. En toen werd een heel skoft weer stil. Het weer onheilspellend stil in de stad. En op een gegeven moment weer de brandtelefoon, die ging bij ons aan. Want ik had weer bij de politie. En die nam de hoorn. Hij zei, er is brand op het Zeilen. In het weeshuis. Huh? Oldburger Weeshuis? Ja, dat staat in Lichterlaaien. Oh, hij zei, ik moet erheen. Ik zei, niet doen. Ja, hij zei, ik moet erheen. En oorlogen later kwamen we weer om. Hij zei, het is helemaal uitgebrand. Want daar zitten de gegevens in van die Duitsers. En die hadden ze alle even verbrand. En voor daarna kwam ik op een Bleeklaan terecht. En ik zag hier en daar een vlag uitsteken. Uit het raam. Rood, wit, blauw. Ik denk, hè? Wat is hier gaande? En ik ging naar de Grijnse Straatweg. En het werd dus zwart van de mensen. Want de geallieerden waren in aantocht. En dat wie ik zag. De tanks die rolden luid binnen. En hier wil ik zo'n beetje bij litten. Maar ik ga efter nadat ik dat al jaren had, bij mezelf dacht, wat ben ik gelukkig dat ik daar zo teruggekomen ben. Want dezelfde dag doet ik in Ljout al meer dat we bij die Stamfries, daar waren er 2 jongens en 2 broers van skippers van de Nijboorden. En die werden uit Zevenaar vlucht. En die kwamen daar bij Schildkamp in het land. Daar roemen ze op mijn. En dan waren ze allebei de deer. Winsel gaat thuis. Ja, en ik ga gelukkig gewoon.